ik word blij van de zon, zee, strand. Nu is het weer beter weer, dus kun je weer lekker naar buiten gaan met vrienden. Ja, het is lekker weer. Het festivalseizoen begint ook. Pinkpop is dit weekend. En daar ga ik ook heen. Dus ja, dat is wel leuk. Ik ben Parkstad dankbaar voor Pinkpop, omdat Pinkpop een van de leukste festivals zijn in Nederland en die ligt toevallig in Parkstad. Mij maakt de zon echt ontzettend blij en lekkere muziek en gezelligheid, gezellig met mensen. Dus ja, eigenlijk dat vind ik echt wel heel leuk. Wat mij blij maakt is, ja, je krijgt wel een goede positiviteit van inderdaad nu de zomer is begonnen. Je gaat meer naar buiten en gaat veel doen buiten met vrienden en familie. Dus dat is leuk. Okay, so for me, probably it's the family and friends, the environment, the people that you talk on the daily basis, maybe. Also, people that you communicate at work. I mean, basically, the small bubble that you live in, including the family, friends, and I mean, people that you enjoy talking to. Yeah. I'm gonna be simple. For me, it's a family. Like I enjoy to spend time with my son and newborn daughter. I think they are the most important people in my life, and yeah, it brings a lot of joy to my life.